Toen bist je al geweest. Klopt. Ja, en toen ging het over een project over mantelzorg van jongeren. Ja, klopt helemaal inderdaad. Ja. En jongeren, toen bist van Stichting IFKE. Ja. Zo is in heel kort vertellen kunnen, wat is Stichting IFKE? Wat doet die? Nou, Stichting IFKE is eigenlijk een welzijnsorganisatie. En wij zijn opgedeeld in eigenlijk 3 teams. Het eerste team waar ik in zit is het jongerenwerk. Dus wij begeleiden eigenlijk jongeren richting het volwassenwerk. Dan ga je nog het opbouwwerk, die stimuleert eigenlijk alle burgerinitiatieven hier in de gemeentes. En het vrijwillige steunpunt, die helpt eigenlijk alle vrijwilligers in deze gemeente. In deze 2 gemeentes. Dampendeel en Noord-Friesland. Mooi. En dus dit werk al lang? Bijna 2 jaar. En daarvoor heb ik nog een jaar daar stage van. Dus inmiddels ben ik al 3 jaar bij IFKE. Ja. En nu ben je bezig met een project en dat heet Tijd voor Actie. Ja, klopt. En dat is echt een gearworking met Stichting IFKE en Sport Friesland. Ja. Kun je eens vertellen, wat houdt dit project in, Tijd voor Actie? Nou, in Tijd voor Actie willen we dus samen met de buurtcoaches eigenlijk jongeren stimuleren om een zinvolle vrije tijdverdeling te kiezen. Of in ieder geval weten wat al je in hun omgeving is, wat ze voor zinvolle vrije tijdbesteding kunnen doen. En dat doen we door middel van op school aanwezig zijn, dat is actieve pauze. Natuurlijk hebben jongeren tegenwoordig geen mobiel meer op hun school. Dus ben wij er eigenlijk om dan maar sportieve dingen of kunstige dingen, kijk wat ze zelf willen, om ze dan te stimuleren richting iets positiefs eigenlijk. Oh, ik die deze jongeren hebben geen mobieltjes meer op. Officieel nooit net. Ik denk dat het stiekem wel high, hè, maar wat mij eigenlijk net. En daarom hij hem zijn van wie willen wat met hun doen in de pauze. Ja, eigenlijk voordat de telefoonverbod wie eigenlijk ook al. Ja. We doen dit nu bijna 3 jaar dat we op school aanwezig binnen. En dat is eigenlijk het eerste stap richting de relatie opbouwen met de jongeren. Dus wij willen graag een relatie opbouwen met de jongens, zodat ze ons vertrouwen en zodat ze kunnen terugstromen naar bijvoorbeeld een sociale ontmoeting van ons of zodat ze ons vertrouwen, zodat wij kunnen weten van dit is wat je heel interessant vindt en dan kunnen we hun helpen met het kiezen van iets wat ze heel interessant vinden. En in de pauze, wat doe je dan met de jongeren? Nou, het kan wijzen dat de buurtcoaches die door dan de activiteit zelf, dus die kunnen bijvoorbeeld maar voetballen of volleyballen of eigenlijk wat de jongeren zelf willen. We vregen zeker altijd van wat wil je volgende week doen? En dan gaan we daar weer iets verkiezen van het mag natuurlijk wel mogelijk wijzen. We gaan iets van voetbal, volleybal of badminton of zo. En de jongerenwerkers zijn dan bezig met contact lezen met de jongeren. Aha. En wat is het doel daarvan? Om contact te lezen? Het doel is dus echt om dat ze een beeld krijgen van u en weten wat wij doen en weten wie we binnen. Zodat ze u echt makkelijker kunnen onderspreken en echt makkelijker kunnen komen bij de georganiseerde ontmoetingen die we hebben. En met hok van vragen komen de jongeren dan? Nou, het kan heel breed wijzen. Het kost natuurlijk wel een tijd voordat ze u echt vertrouwen. Maar op het moment dat ze u vertrouwen en bijvoorbeeld bij een jeugdhonk regelmatig komen, dan kan het wijzen dat we erachter komen dat bijvoorbeeld de thuissituatie niet helemaal lekker is. Of dat ze gewoon net lekker in de vel zitten. Of problemen hebben met iets van seksuele voorlichting of iets dergelijks. Het is eigenlijk een hele brede soort vragen die jongeren kunnen hebben. Maar vooral het mentale welzijn is wel een groot onderwerp bij ons. Ja, want dat mentale welzijn, daar lijkt het wel onder werk, hè? Jongeren hadden wel heel krap. Sommige jongeren inderdaad wel, ja. We komen wel volle jongeren zien inderdaad die gewoon net helemaal lekker in hun vel zitten. Echt heel veel jongeren trouwens die wel gewoon goed in hun vel zitten, dus dat is echt altijd belangrijk om te benoemen. Ja. We vinden het wel belangrijk om bijvoorbeeld een gedeelte van de jongeren werd wel goed, maar goed, zodat die jongeren wat minder mooi goed. Kunnen onloeken onder de jongeren, maar het wel goed gaat. Ja, een soort matisch project of een voorbeeld. Eigenlijk wel, ja. Het is net we buddies ze net, maar we koppelen ze net, maar het is wel dat het automatische reactie is van als het heel goed met per jongeren gaat en die komen in contact met jongeren wat minder goed met gaan, dan helpt het altijd wel. Die kunnen ze een beetje eruit loeken. Ja, precies. Leuk. Hey, en dan ga je hem nog iets en dat is de ontdekkingsreis. Ja. En dan ga je hem 8 tot 10 weken op stap met een groep jongeren. Ja, klopt. Hoe ziet dat er precies uit? Nou, elke keer kiezen we een oren squallen uit. We zijn nu bij Dampendeel, of hoe heet het? Dr. Vaksquallen West, Pro Dokkum, Dr. Haven West. En dan gaan we eigenlijk met mentoren en op ziek naar jongeren die bijvoorbeeld net zo heel veel dwan hebben in een vrije tijd, of net goed weten wat ze willen, of gewoon zin hij in iets leukste dwan. En dan vormen we een groep. Daarmee die groep gaan we dan even brainstormen van wat wil je nou echt even dwan. Het kan wijzen dat ze graag willen graffiti spuiten bijvoorbeeld. Voetballen is altijd wel een onderwerp, boogschieten, schermen. En dan moet ik en de buurtcoach dan een schema op van wat doen we al hier die 10 weken lang doen.
En dan gaan ze steeds maar elke week een nieuwe sport of culturele activiteit ontdekken. Om een beetje hun mindset te verbreden van wat er al hier is. En zodat ze kunnen zien van misschien is er iets oors leuks wat de kind wel in plaats van bijvoorbeeld alleen voetbal. Want voetbal is meestal wel bekend in de regio. Maar er weer zoveel verschillende sporten en culturele activiteiten waar jongeren helemaal geen weet van hebben. Nee, precies. En is er wat animo voor? Vinden die jongeren het leuk? Meestal wel, ja. Het is om het begin altijd wel eventjes dat ze kat uit de boom te kijken. Want het is natuurlijk heel spannend en een rare meisje voor je. Ja. Maar als er iemand 1 of 2 weken bezig ben, ik ga eigenlijk geen enkele jongeren gewoon die het net leuk voelen. En het is natuurlijk echt omdat ze het zelf mooi samenstellen redelijk, vinden ze het echt gewoon heel leuk. Ja, want wat is je uitgangspunt dan voor de jongeren? Want de jongeren moeten wel zelfs echt dingen doen. Had ik begrepen. Het leert wel. Als je bij onze jeugdhonk bijvoorbeeld net, dan kunnen ze gewoon aanwezig zijn, kunnen ze chillen, kunnen ze maar oren, jongeren contact maken. Daar is eigenlijk het doel sociale ontmoeting, dus dat ze oren meest ontmoeten. Bij zo'n ontdekkingsreis is het echt het doel om ze een beetje fitter te maken, zoals en dat ze echt iets kunnen kiezen wat ze heel leuk vinden. Dus gewoon echt hun mindset verbreden, dat is echt het doel. Ja. En ik een beetje de ontmoeting natuurlijk bij, dat je wat oren meest kan ontmoeten, een beetje uit je comfortzone stappen. En het is voor u echt een mooi moment om de relatie met de jongeren op te bouwen. Zo ik wil heel vaak dat we dan maar de jongeren contact hebben via de projecten. En dan zullen ze dus inderdaad van, wij hebben hele leuke meisjes, vind ik zelf. En dan, ja, dat dacht ik al. En dan is het echt makkelijker om dus op ons af te stappen. Of naar onze georganiseerde ontmoetingen te gaan. Ja. En wat ook heel leuk is de mini-vakantie. Ja. Die wordt ook helemaal georganiseerd door de jongeren zelf. Ja. En kun je er ook wat over vertellen van, wat is zo'n mini-vakantie? Waar ga je hem heen? Nou, eigenlijk is het wel mijn favoriete project van het hele jaar. Ik zit altijd een jaar naar uit. Oké, zo leuk is het. Het is echt enorm leuk. Tijdens de mini-vakantie is eigenlijk een vakantie voor jongeren en bijen die net de vakantie kennen. Dus bijvoorbeeld door financiële problemen of door een mantelzorgsituatie of noem het maar op. En de mini-vakantie wordt georganiseerd door jongeren die al bij u bekend binnen. Dus waar meestal van 20 jongeren die organiseren dan voor die band of deelnemers. En dat eigenlijk cruciaal krijgen ze gewoon een bak geld en daar mogen ze alles bedenken wat ze willen. Dat is leuk. Natuurlijk is er wel begeleiding van de jongerenwerkers en buurtcoaches aanwezig om het een beetje een goede baan te leiden en een beetje te helpen van wat is handig en wat is net handig, hoe je om met financiën. Ja, hoe besteedt het? En budget? Ja, precies, want als het geld op is het op. Ja. Dus maak je het heel goed kaderje voor ze. Maar ze organiseren dan de hele 3 dagen eigenlijk zelf. Ze beloven sliepen. Ze zijn op het kamp zelf de eerste onderspreekpunt voor de deelnemers. En dan ben wij natuurlijk wel op achtergrond voorstellen voor ze echt iets van honger. Komen wij natuurlijk wel even inspringen. Maar ze hebben wel het eerste onderspreekpunt. En dan komen die dan weer bij u. Zodat je eigenlijk een beetje een verantwoordelijkheidsfunctie hebt voor de jongeren. Zodat ze zich eigenaarschap vieren over wat ze doen. Ja, het wordt 3 dagen? Ja, 2 nachten en 3 dagen. En we doen het altijd op de scouting, houden we het elke keer die in. En dan daar sliepen ze dan. En dan gaan we uitstapjes moois ergens oor zien. Dus een waterpakje Sneek bijvoorbeeld. En vracht hier ben we naar Douwen Zandwest. Zodat ze eventjes een dag helemaal uw dokken binnen. Ja, precies. En wat ze zelf eten en dat soort dingen? Ja, de deelnemers net, ja. Maar de jongeren die het organiseren wel. Of ze moeten ervoor kiezen dat ze een schema maken, bijvoorbeeld dat de professionals doen. Dat mag ik. Als het heel toer is. Ja, als het heel toer is, ja. Maar daar hebben ze zelf wel de vrije money van. Hun moet zeggen van, wij hebben nog zo'n bak heel toer. Wij willen geen moeite hebben, bestel ik een patat die dag. Dat is echt prima. Ja. Binnen ik, dingen werd gewoon voldwam matten. Dat zei het van, bijvoorbeeld, voor mij denk ik geen drugs, broeken of blowen of alcohol drinken, zulke dingen. Inderdaad, geen alcohol of drugs aanwezig. Ik ben wel echt bepaalde regels hoe we leren echt wel hoe je maar de deelnemers om. Want je maakt net per se een vriendschappelijke bond wezen. Je bent wel hun begeleider in dat opzichte. Dus daar krijg je wel trainingen in van hoe gooi je met een groep om, hoe zul je in de groepsdynamiek wat te verhoren en hoe moet je dat eigenlijk ompakken. Stel je voor je merkt dat iemand bijvoorbeeld heel gepest wordt. Wij zijn dan als eerste een beetje op afstand, dan maar de deelnemers of de organisatorische jongeren het eerst even zelf proberen op te lossen. Hoe gooi je dat oplossen? En echt heel goed te horen en dan komen wij natuurlijk bij. Ja. Maar daar krijg je trainingen in van u. Leuk. Nou, heel leuk onderwerp. Misschien komen ze binnenkort wel eens weer over een onderwerp te praten. Ik vond het heel leuk dat je weer is. En dat ik, trots waar, hier is de speciale om hier te komen. Tuurlijk. Dus tegen dank daarvoor. En dan wens ik die nog een heel fijn weekend. Dankjewel, Jemek.